Zeeuwse ondernemers zijn onzeker over de economie, zeker in de landbouw en in het toerisme. Sinds 1 januari van dit jaar vallen toeristische overnachtingen niet langer onder het lage btw-tarief van 9%, maar onder het hoge btw-tarief van 21%. En dat blijft een zware dobber voor horecaondernemers. En nog meer in deze Zeeland nu. Droogte funest voor de velden. En Martijn Minderhout geniet van zijn kampioenschap. Goedenavond. In vergelijking met andere provincies zijn Zeeuwse ondernemers het meest onzeker over de economie. Blijkt uit recente cijfers van het CBS, het Centraal Bureau voor de Statistiek. Het vertrouwen stijgt weliswaar lichtjes, maar is nog altijd slecht. En dat heeft voornamelijk te maken met 2 sectoren die in Zeeland groot zijn en erg laag scoren. En dat zijn de landbouw en de horeca. Het is nu wel ingewikkeld en uitdagend en daardoor snap ik deze lage cijfers wel. Ondernemers hebben het zwaar. Door de oorlogen en de spanningen in de wereld heeft 78% van de Nederlandse ondernemers de afgelopen 12 maanden te maken gehad met meer economische onzekerheid. Dat schaadt het vertrouwen van ondernemers in de toekomst. Van alle provincies ervaren ondernemers in Zeeland de meeste onzekerheid. Maar liefst 84% van hen is het afgelopen jaar onzeker geweest over de economie. De sector die het minste ondernemersvertrouwen heeft is de landbouw. En daar zullen de hitte en de droogte van de afgelopen maanden zeker een rol spelen. Maar ook de onduidelijkheid van de kabinetsplannen in Den Haag. Die zorgen ook voor pessimisme onder boeren. En dat geldt dan vooral voor het Haagse stikstofplan. Net voor het reces van de politiek is er een plan over de schutting gegooid. Wij weten nog niet precies wat voor effect dat zal hebben. De impact op bedrijfsniveau, op regioniveau. Daarnaast liggen ook nog plannen voor gewasbescherming. Ook die zijn nog niet tot in detail uitgewerkt. Dus wij zitten nog met heel veel vragen. En ja, dat hebben onze leden natuurlijk ook. Dus dat vergroot eigenlijk ook het lage vertrouwen. De horeca, een belangrijke sector in toerismeprovincie Zeeland, staat op de één na laatste plaats als het gaat om ondernemersvertrouwen. Dat komt deels door veranderd consumentengedrag. De consument heeft het wat minder en trekt die broekriem dan wat eerder aan. En is wat prijsbewuster en boekt wat later? Ja, de consument is zeker prijsbewust. Je ziet heel erg op dit moment dat de consument last minute boekt. Ik moet zeggen, de prijs hoef je niet last minute aan te passen, maar de consument kijkt echt rond zich heen. Wanneer ga ik en wat ga ik dan doen? Sinds 1 januari van dit jaar vallen toeristische overnachtingen niet langer onder het lage btw-tarief van 9%, maar onder het hoge btw-tarief van 21%. En dat blijft een zware dobber voor horecaondernemers. De btw-verhoging blijft een zware dobber voor ons als ondernemers. En daar moeten we echt actie op ondernemen. Daar hebben we de overheid ook bij nodig. Ja, die btw-verhoging is er nu. We voeren daar nog steeds vanuit KHN landelijk ook actie voor. En we overleggen heel goed met de staatssecretaris en met de minister. Om het toch weer omlaag te krijgen. Om het toch te proberen weer omlaag te krijgen. We zien nu de eerste cijfers dat het toch echt minder is qua boekingen. En daar moeten we iets mee. Voor veel ondernemers zou het goed zijn als de internationale spanningen afnemen. Want die kosten hen veel geld. Ja, die zorgt eigenlijk voor hoge kosten. Zowel brandstof als kunstmest. Maar ook omdat er logistiek beperkt wordt over de wereld, is dat ook weer nadelig voor de producten die we willen exporteren. Dus het verhoogt de kosten en het zet druk op onze afzetmarkten. Netbeheerder Stedin is nog steeds bezig met het verhelpen van de storing in de straatverlichting in Zeeland. Waardoor het op sommige plekken vannacht aardedonker was. Op andere plekken brandde vandaag overdag het licht nog. Zoals hier in Oost-Soeburg. Stedin had hier de lampen voor de zekerheid handmatig aangezet. Medewerkers van Stedin waren daar op verschillende plekken in Zeeland de hele nacht mee bezig. En Stedin kondigt aan dat het oplossen van het probleem, een storing in het aansturingssysteem, misschien nog wel een week kan gaan duren. En tot die tijd brandt de straatverlichting gewoon vol continu. Er zijn zorgen over de kapel van Hogelanden tussen Middelburg en Grijpskerken. De 12e eeuwse kapel staat op veengrond en vanwege de droogte is hij aan het verzakken. Dat zie je aan scheuren in muren en aan de vloer die zo wat ongelijk aan het worden is. Je ziet hier dat dit dus
De steunbeer zit eigenlijk van boven zit hij nog tegen de muur aan en van onder is hij weggeklapt. En dan zie je dus de deur die gewoon behoorlijk scheef hangt. Ondanks alles blijft de kapel nog wel volop in gebruik. We hebben namelijk een bruiloft, hè. Dat gaat gewoon door, jongens. Maar wel moeten er stappen gezet worden. De fundering wordt op een gegeven moment blootgelegd op een aantal punten. En dan gaan we kijken waar het vandaan komt en hoe we dat op kunnen lossen eventueel. De beheerder blijft positief. Zeker. De kapel is niet, het is niet een levensgevaarlijke situatie, maar het is wel dat er iets gedaan moet worden. Ja, zeker. Het komt helemaal goed met de kapel. Gisteren stond hij nog te trillen van emotie na het winnen van zijn eerste Zeeuwse titel. Ringrijder Martijn Minderhout werd voor het eerst Zeeuws kampioen en kon het zelf amper geloven. Martijn Minderhout, hij heeft hem! Jawel! Fantastisch! En dan hebben we een nieuwe Zeeuws kampioen. Van het feestgedruis gisteren naar de stal vandaag. Martijn zegt dat hij de winst niet alleen aan zichzelf te danken had, maar ook aan zijn paard Bea. Natuurlijk van Bea en mij, maar ook wel van Marinka die er heel veel voor zorgt en een Hoefsmid die er goed voor zorgt. Dus ja, dat is een team effort van heel veel meer mensen dan alleen maar van mij en van Bea. Vanochtend stond Martijn om 7 uur alweer op zijn werk. Zijn collega stuurde hem weer naar huis om lekker na te genieten. En dat deed hij tussen de paarden en andere beesten. Ja, het is gewoon mooi dat er heel veel mensen dan ook op je werk gewoon zeggen van het moment waar je ervan moet genieten. En dat moet je doen. En ik denk dat dat me raakt, zeg maar. Gewoon van. En dat besef van de winst, dat lijkt nu echt binnen te komen. Ja, dan komt het volgende mooie moment, dan komt het besef, ja. Maar dat ene moment dat je beseft dat het gaat gebeuren en dat het dan gebeurt, ja, is onbeschrijfelijk. De havendagen in Zierikzee mogen morgenavond toch eindigen met vuurwerk. Dat heeft de Raad van State bepaald. Een aantal mensen had bezwaar gemaakt omdat ze bang waren dat door het vuurwerk bosjes of houten geveldelen in brand zouden vliegen. Maar de rechter oordeelde dat er genoeg maatregelen zijn genomen om de vuurwerkshow veilig te laten verlopen. Bij een inval bij een Zeeuws bedrijf is 100 kilo aan illegaal gevangen tapijtschelpen in beslag genomen. Dat meldt de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, de NVWA. Het Zeeuwse bedrijf heeft de tapijtschelpen vermoedelijk gekocht van stropers. De schelpen die zijn een risico voor de voedselveiligheid. Want als er iets mis mee is, dan is niet meer te achterhalen waar ze nou vandaan zijn gekomen en ook niet waar ze zijn gebleven. En stroperij verstoort de natuur. Omdat het ging om levende schelpdieren zijn ze weer uitgezet. En het Zeeuwse bedrijf wordt nu verdacht van illegale handel in tapijtschelpen. Die de meesten van ons trouwens kennen van Italiaanse gerechten. Weet u wel, pasta vongole. Nou, de NVWA die wil niet zeggen om welk Zeeuws bedrijf het gaat. Voetbalverenigingen in Zeeland worstelen met de enorme droogte van de laatste maanden. Het heeft de afgelopen week weliswaar weer geregend, maar de schade die is toch wel flink. Bij veel clubs is er deze zomer niet gesproeid en nu hebben hun grasmatten grote overeenkomsten met een Afrikaanse steppe. Maar niet overal hebben ze lijdzaam zitten toekijken. Dit is het terrein van RCS, de voetbalvereniging in Oost-Soeburg. Links het kunstgrasveld, dat natuurlijk onveranderd groen is. Rechts het hoofdveld, dat totaal van kleur verschoten is en niet meer te redden lijkt. Het is één harde, dorre vlakte. En ook de andere natuurgrasvelden zijn er slecht aan toe. Het seizoen staat op punt van beginnen. En als je ziet achter mij, het veld is dramatisch. En de droogte kunnen we niks aan doen. We controleren het weer helaas niet, maar dit is pijnlijk. Tranen schieten bijna in je ogen natuurlijk. RCS heeft de velden niet in eigen beheer. Het onderhoud wordt gedaan door medewerkers van de gemeente Vlissingen. Op zich doen die uiteraard hun best om de velden in goede staat te houden. Het zal nooit zo strak en vlak zijn als een kunstgrasveld. Maar dat is wel waar wij graag naartoe willen. Ja, een tweede kunstgrasveld. Om onder andere deze toestanden weer te voorkomen. Dat is dus toekomstmuziek. Vooralsnog moet RCS, dat zo'n 600 leden heeft, zich zien te redden met één kunstgrasveld.
Dat betekent ook voor onze wedstrijdsecretariaat en de personen die de veldindelingen maken een hoop gepuzzel. Welke wedstrijden speel je wel, welke wedstrijden speel je niet. Uiteraard prestatieve teams in bepaalde klasses moeten spelen. Dus dat betekent dat andere teams daarvan de dupe worden doordat die of niet of op hele bizarre tijden misschien moeten spelen. Hoe anders is het bij Capelle, een club van vergelijkbare grootte? Daar is het veld gewoon groen. Normaal besproeien ze het gras met water dat vanuit de Biesbos komt, net als de fruitteeltbedrijven eromheen. Maar die aanvoer is deze zomer bijna stil komen te liggen. En dus kwamen ze met een oplossing. Toen dacht ik, ja, als 36 man kan douchen tegelijk, dan moeten we toch ook het water kunnen gebruiken. Dus in plaats van de douche hebben we nu drie slangen hier liggen. En vullen we het met water waar normaal mee gedoucht wordt. En ja, zo hopen we de velden groen te houden. Want ja, groen te houden totdat het echt regent. Je komt niet verder dan groen houden. Maar ja, we zijn al heel blij dat dat kan. Bij Capelle vinden ze het hun taak om alles op alles te zetten, zodat de contributiebetalende leden waar voor hun geld krijgen. En dat er landelijk is opgeroepen om zuinig te zijn met drinkwater, daar hebben ze in Capelle geen boodschap aan. We praten over drinkwater, maar we drinken 5% van dat water op. En toen dacht ik, als nou iedereen zijn wc doorspoelt en doucht met drinkwater, moet ik me dan bezwaard voelen dat ik met datzelfde water die 2 velden voor die 600 mensen groen hou. En daar hoefde ik niet lang over te denken. Ik voel me niet bezwaard. In Capelle kan dus gewoon gespeeld worden op het hoofdveld. Bij RCS moeten ze daar nog even op wachten. Het kan wel eens tot begin oktober duren voordat je weer een fatsoenlijk bespeelbaar veld hebt. En bidden voor een beetje regen. Eerst vielen vandaag nog enkele buien. Op sommige plekken was er een klap onweer. Gaandeweg de middag kwam de zon wat meer tevoorschijn. Het werd uiteindelijk nog 20 tot 21 graden. Vanavond laat en vannacht stevige buien, ook weer soms met onweer. En morgen vallen ook weer enkele buien. Vanaf zondag blijft het dan droog en na het weekend dan lopen de temperaturen weer wat op. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen zijn we er weer, gevolgd door het weekoverzicht. Dus heel graag tot morgen en alvast een fijn weekend.